Verhuizers bij Van der Moon druk in spier om de huisboel van bewoners weer om te brengen naar de Antillenflat. De 30-jarige Hilkje Kooistra is de allereerste die het waarom verhuizet. Ze is blij dat ze waarom kent naar haar eigen plek. De Roene man had ze maar 2 oren in een hierwend te zitten. Ze kon ze kosten besparen. Toch weer het net een makkelijke tijd. Qua privacy, want ja, van beide kanten moest wel inleveren. Want ja, ze moesten altijd wel trommie voor door naar binnen. Dus ik hield altijd wel wat afschermen bij van die kamerschermen. Om toch een beetje rustig te zitten. Kooistra had een keerpwente in de Antillenflat. Net sinds de verhuisvergoeding had de dubbele wenles naar honderden euro's extra kosten. Financieel had ze het correct oprijden. Ja, dat had net altijd even makkelijk geweest. Nee, dat had wel even zwier geweest. Dus in het begin komt alles heel erg op die A. Dus dan is mijn hele grote vragen wist voor de dag nog geen antwoord op krijgt. Dus dat is de onmacht. Er komen zoveel emoties doorheen. Verdrietig, boos, teleurgesteld. Dan komt de rust er weer wat meer in. En dan begint je een situatie te wennen van het is nou één keer zo. En dan begint je toch weer positief de schouders eronder van hey, we maar verder. De komende weken verhuizen er 4 bewoners per dag waarom naar de flat. Voor de criisdagen moet elke niet te plak wijzen. Een mooi putje voor de verhuizers. Voor ons ook wel nog leuk werk. Ja, ze zijn in de regel nou allemaal weer plezierig dat ze terug kunnen. Dus dat werkt voor ons ook weer wel mooi. Net alle bewoners komen waarom. Gewoon wonen net op Nijverhuisje. Maar Hilkje is blij dat ze weer in haar eigen huis zit. Ja, hier hebben we toch wel net alle heeft naar dit moment. En nu is het zo vier. Ik denk dat het eerst wel even wennen is. Na zo'n lange tijd weer in mijn eigen plekje. Maar ja, ik had er wel zin in.